me. Help me, nigga. Wake up like what time it is. I gotta get a move on. I'm on the road so much I'm down to sleeping with my shoes on. 21, can you do some for me? Yo, welkom terug op mijn YouTube channel. Maak zeker om te liken en subscribe en zet alle notifications voor nog video's. Hij post notifications. Ja, en ik zie 21 promo in Pengy intro. Toch op weer muziek. Ja, zo nou waarvan paraat die man goed gemaakt. Southern trees, barren, strange fruit, blood on the leaves, and blood at the roots. Strange fruit. Oké. Ik hou van die intro. Ik hou van die intro. Ik een stadige intro. Hanging from the poplar trees. Mijn boezen gaan doodzoes. Elke t-shirt wat is Blood on the Ja. blood on the Die skolomlight is in die ghetto wat nou ons raak. Een meisje 13 het de light, die zit te vrouw geraakt. In haar topie was gebast toen zij nog 10 was. Die lieve in die ghetto is zoals Ami of zo bommen vast. Jappies is dood en is bladende liefs. En mijn hand zit dood was sadden en mijn hart let die grief. En die lieve wat ze zei zal zij forever receive. Zoek me niet te voor jou beef, ik sta united for peace. Die skolomlight is in die ghetto wat nou ons raak. Een meisje 13 het de light, die zit te vrouw geraakt. In haar topie was gebast toen zij nog 10 was. Die lieve in die ghetto is zoals Ami of zo bommen vast. Jappies. Een meisje wat 13 is, heeft de ogen vat. Nou is ze groot vrouw amper. En die lieve in de ghetto was hard. Was allemaal ook bommen vast. Hij is een baai. Hij is een ba. Ik zie klaar hoe gaat die song gaan. Ik zie klaar hoe gaat die song gaan nou. Rechter waar. Van het asu. Die man hou van zulke muziek maakt. Ik hou van zulke muziek. Maar de stories wat die jou niet liggen of iets. Ik hou van zulke muziek. Is dood en is bladende liefs. En mijn hand zit dood was sadden en mijn hart let die grief. En die lieve wat ze zei zal zij forever receive. Zoek me niet te voor jou beef, ik sta united for peace. Klom lighties, alle honden wil tijd wis. Die lighties wordt gepost voor koop drugs voor een paar Nike's. Met Tani Lemuno rijdt wis. Die lighties verkoopt drugs voor een paar Nike's. Het is zo. Hij trekt je lighties van kleins af al in. Hij waggelen buiten kan school of langs die straat en ze roepen die lighties. Ik kan me toch goed zien. Het is zo. Ik wou heel tijd op flights wist. Die ghetto's in hoods is fucked up, dus blame me whiteys. Maar blame yourself, leg je op en kijk je eigen geld. Hoe kan ik wel beef, zoek mijn beef en stil mijn oude zelf. Het is zo, hij blame me whiteys. Maar de blame yourself, ga maken je eigen geld. Al blij zit wat mensen de klom geld van hulle het hard gewerkt of iets gedaan van je geld. Maar ik verstaan hulle dat dit moest die college interesse in die zwart mensen. Maar maak je zaken. Ga krijgen je geld. Maak je zaken of hulle advantage zit die wat mensen niet. Ga maken je geld. Maar je maak is ook wat. Blij me zelf naar de mensen blij me. Ja. Van die man controle heel liever net, zei alleen nog. Het zelf, kijk een plan bro en bouw het zelf. Want ik is bezig om te midden in het bouwen voor jou. Die skolomlight is in die ghetto wat nou ons raakt. Een meisje 13 het de light, die zit te vrouw geraakt. In haar topie was gebast toen zij nog 10 was. Die lieve in die ghetto is zoals Ami of zo bommen vast. Jappies is dood en is bladende liefs. En mijn hand zit dood was sadden en mijn hart let die grief. En die lieve wat ze zei zal zij forever receive. Zoek me niet te voor jou beef, ik sta united for peace. Die skolomlight is in die ghetto wat nou ons raakt. Een meisje 13 het de light, die zit te vrouw geraakt.
En haar toppie was gebast toen zij nog 10 was. Die lieve in die ghetto was soos Ami, onze bommen ja. Zij zie waar aan die voet van ik zal big steppen. Ik zal jou nikpak, boeta als een kipper rippen. Jouw baas oud en ik wonen gaat ze upgrade. Career voor Zij 7 op mijn voeten, ik is een big steppen. Yo, hij is een baai. Wat had hij nog gezegd? Wacht wat, ik ga goed terug gaan. bommen ja. Zij zie waar aan die voet van ik zal big steppen. Ik zal jou nikpak, boeta als een kipper rippen. Jouw baas oud en ik wonen gaat ze upgrade. Career fight voor die baba, ik kan term rippers. Weakness, noem mij naam. Je fight, ik term rappers. Je is een baai. Je man spuddy. Man een spuddy, ik lazy boeta, ik man een spuddy. TikToks, maybe in die pedo gaat ze cooler als ik is TikToks. Never ever been geblacklist. 21 mannen wat zal dalen zonder prikters. Als klomlight is in die ghetto wat ne ouwens raak. Als klommannen daar buiten wat allemaal vrouwens raak. Maar die main fucking reason van die track. Als hij niet like wat ik doe, is skrif op bij je nou jouw bek. Yo, nee. Yo. Yo. Ik is racist. Maar ja, zie wat jullie denken in de comments. Maak zeker om te liken en subscriben. Zet aan de notifications. En ik zie jullie weer. Help me. Oh ja. En. Als ik haar breed. Of los zetten. Los naar die comments, ja, of een tot of iets. Als je haar kan breed. Hij gaat volgen, steeds mijn boodschap op Instagram. Kijk hier. Help me. I gotta get a Nigga. move on. I'm on the road so much I'm down to sleeping with my shoes on.